Overtemse deelgemeente Sint-Brixius-Rode meteen weer met beide voeten op de grond. Amper 55 nieuwelingen verschijnen hier aan de start van wat nochtans een van de grootste klassiekers van het seizoen is. Dat is een grote teleurstelling, omdat ja, als je ziet het aantal prijzen dat er hier aan verbonden zijn, fietsen van boven de 100.000 frangen, we zijn dat die jongens dat u interesseert, dan moeten we toch beginnen vragen te stellen. Door de afwezigheid van de Surailly, Gillebert en Plankaert, de top 3 van vorige week, ligt de weg naar de zegen nu open voor Kevin De Weert van het Hombeekse Portland Cycling Team, Wim De Vocht en Wim Hens. Het is Bart Arnouts die zich meteen in de kijker wil fietsen, maar een jagend peloton brengt alles weer samen. Een groepje van 7 met daarin onder andere Kevin De Weert en Wim Hens rijden dan een halve minuut voor de rest uit, maar worden bij het ingaan van de 4e van de 11 af te leggen ronde weer gegrepen. Kevin van der Veeke probeert het dan alleen en krijgt het gezelschap van 5 medevluchters. Maar ook die ontsnapping gaat niet door. Weer komt het tot een hergroepering en in de 8e ronde kiezen 12 renners het hazenpad. Davy Mette en Wim De Vocht proberen zich bij de koplopers te voegen. Mette moet afhaken en Wim De Vocht rijdt dan maar alleen het gaatje dicht. De benen deden een beetje zeer en ik moest er gewoon naartoe. Hè. Het is tenslotte ook voor een gouden fiets, voor de trofee en voor de titel. Dus ik heb het gat proberen toe te rijden met 2, dat lukte niet. Dan maar alleen en ik ben er toch bij geraakt. De Vocht heeft nog voldoende jus in de benen om er een sprint uit te persen. Hij wint uiteindelijk voor Wim Hens en Kevin De Weert, die knap derde wordt. Een toer is niet echt in mijn voordeel, ik moet staan daar hebben. En die Wim De Vocht en Wim Hens, dat zijn echt spurters, dus ik ben tevreden met mijn derde plaats. De bloemen en de medaille, de handdruk en de fiets van Eddy Merckx ter waarde van 117.000 frank zijn dus voor Wim De Vocht, die hier aan zijn 24e zege van het seizoen toe is. En met de aankomst.